Het gebouw namelijk hier ook al eerder geweest zijn, dus daar zijn we ook heel blij mee. Het wordt een waanzinnig mooi programma. We hebben hoog bezoek. Ik mag jij tegen haar zeggen, hebben we net afgesproken. En zij gaat de avond even openen. Dames en heren, de staatssecretaris van Cultuur en Mediazaken, Koenay Oesloe. Mag je daar komen? En dat gaan wij straks ook ervaren. Wat ik vooral mis aan Curaçao zijn eigenlijk de mensen. De sterke vrouwen op het eiland. They rule Curaçao. Dat kan ik jullie vertellen. They rule. Dat is echt waar. Het is bijzonder, een dag van vandaag, hier te staan als gehoord de minister van Curaçao hier in Nederland. En jullie allemaal te zien. Heel veel Curaçaoënaars zie ik ook hier in de zaal. Maar zoals collega ook al naast me. Wat verbindt ons eigenlijk? De one and only Rendel Korsen. Con lucha, con brinda para los años pasados. Mira, mira qué ironía, nos lucha y anotado por el sol. No está tenga otro, si nos me está dando otro. Sin ningún clase de vergüenza, son no manera en dejarlo pensar, son misa o sin porvenir, son no es verdad, son no debo ofrecer. Nangakita miu foi mi, narangarang mi suela foi mi, tendemi na cadena, bati-me sem fim. Con tu cuenta de nací lloraré, llamaré a poner un barrio preso, no la resistí, de momento y vamos a guardar, vamos a hablar. Pero a tarde también sin tristeza, un día no llega a su fin. Situação